De schutterij. Ja, waar kunnen we precies beginnen? Want als je aan iemand zou vragen wat de geschiedenis is van de schutterij en wat ze allemaal doen, ja, het is nogal wat. Het is inderdaad heel wat, want eigenlijk bestrijken we dan een periode van dik 500-600 jaar. Ja, en om nu alles te gaan bespreken over de afgelopen 500 jaar, dat lijkt me erg veel. Helemaal naar het begin. Hoe is de schutterij nou eigenlijk precies ontstaan? De schutterij is eigenlijk ontstaan uit buurtwachten, gildes. Vroeger was er geen één militair leger. Elk dorp had zijn eigen leger en zo is de schutterij eigenlijk ontstaan vanuit die legers. Oké, in deze tijd hebben we dus één heel groot leger voor het hele land, niet meer voor kleine steden en dorpen. Dus eigenlijk kun je zeggen dat de politie van nu de schutterij was. Ja, de schutterij op zich was een soort politie van vroeger. Het leger en de schutterij liggen nu heel ver uit elkaar. Vroeger was het echt bedoeld om dieven weg te jagen en zo, maar nu is het echt gewoon om plezier, optochten en zo. Dus dat is nu wel heel erg veranderd. Als we naar het ontstaan van de schutterijen teruggaan, dan gaan we dus terug naar de middeleeuwen. En in die middeleeuwen zie je dat een aantal steden tot ontwikkeling komen, tot groei komen. Er wordt flink handel gedreven en dat zorgt ervoor dat die stad eigenlijk ook een centrum wordt waar mensen zich gaan vestigen en goed verdiend wordt. En ja, dat moet je wel op de een of andere manier gaan afschermen. Dus worden er grote muren gebouwd rondom die stad. En heeft men eigenlijk ook een groepering nodig die voor de verdediging van die stad gaat zorgen. En dat is onder meer de schutterij. Dus op een gegeven moment kregen we een geheel leger en was de schutterij eigenlijk overbodig. En toen hebben ze gekeken naar hoe we de schutterij wel voor kunnen laten gaan uit de traditie. Dat hebben we met de schietsporten en ook met de optochten. Dat we nog steeds een mars lopen om het onszelf te laten zien. Maar ook vendeliers, dus mensen die doen vendelen of trommelwedstrijden. En zo hebben wij dat dan ingevuld.